Leerlingen van de basisschool in Orde Bekeerd maaien de bulten van 12 meter heeg onstekken. Hoe krijg je het zo? Je moet dan zo'n stok goed in die gaten doen en dan gaat het vanzelf? Nou, ze hadden ook nog wat benzine of olie erover gedaan en wat hooi, gedroogd hooi. Dus het droogt wel snel. Het vuur gaat wel snel overal op het hout. Er komen een soort nieuwsgierigen op het eerste peerskevuur in jaren. Super. We hadden ook wel zoveel mensen verwacht, maar als je het zo weer bekijkt, dan is het prachtig. Zoveel mensen die toch wel die aandacht ervoor hebben. Hè? En hier doe je het wel weer voor. Het is gewoon mooi. Ik vind het gaaf dat de jongens hier met man en macht die handel het dorp uitgesleept hebben. Nou, daar maken ze een dikke bult van en dus dit is het resultaat. Ja, ik vind het altijd een groot spektakel. Als het doorgaat is het wel gaaf om erbij te zijn. Wat is de charme van dit gebroek? Ja, dat zo iedereen bij elkaar is uit het dorp, dat is gewoon leuk. Je komt iedereen tegen en het is gewoon gezellig. Gezellig is het ook in de feesttenten naast de bulten. Want bij zo'n bijzonder view je het vanzelfs een feestje, dacht de artiersvereniging de Geitenvak. Intussen baant het boeten nog flink terug.